Nou, de tafel is hartstikke mooi gedekt. Het is hartstikke gezellig. Er zit nog niemand. Laura dekt de tafel. En hier is het een en ander aangebrand. Meiden zijn weer lekker aan het koken. Ja! Dit is voor de hives, hè? Oh nee! Ja! Ja, dit is leuk. Leuk, hè? Fris en appeltjes schillen. Ja, zie je mooi. Mooi! Charlotte, onze kookprinses. Tien, doe jij nog wat? Ik heb geen gehaktbak voor. Nou, dat is heel makkelijk. Jij kan zeker heel goed de tafel dekken, hè? Hallo! Laten we ons met z'n allen ermee gaan bemoeien. Ja, kijk, ja, met een Louise ook. Bewezen. Ik hou gewoon van eten.